is een aardappelkoning. Ik heb het gewoon iets geprobeerd. Een mond van een ijzerdraadje. En dit als een neus en ogen en haar. En dit is een kroon. En armen. Wat is dat, meisje? Een popka. In het truitje trekken. Van die rappel. En wat makkelijk is dat, popka? Varken. Want ik vind het zo leuk om te knutselen. Kom dan, kerst was zo Erik, moet altijd hebben? Ja. Zo wil een gastje buddy. Ik hou hem goed ver. Ik hou hem heel goed ver. Van de bomen zien. Nou meisjes fancy. Dan moeten we eerst scoren. Goed zo, Jerry. Ja. Ga je met oersjoch nog wat? Ja, de oersjoch hebben we altijd. Ja. Hoe groter de chaos, hoe beter het uitzicht. Ja. Het is wel heel veel paprika bouwen, hè? 10 jaar geleden zijn we begonnen met Oeps. En toen dachten we, nou, we willen wat leuks doen voor kinderen gewoon tijdens de schoolvakanties. En er zijn niet alle kinderen gaan op vakantie, gelukkig niet, zeg ik dan wel eens. Want thuis is heel veel te beleven. Ik zie wat trendio even. Ja? Ja, dat is vooral omdat ik heel erg verkouden ben, denk ik. Dus het remt je altijd, maar goed, ik ben wat dat betreft wel... snel emotioneel wat dat betreft. En dat komt denk ik omdat we zijn nu bezig dit samen maar, op te bouwen. En dat doet mij een heel soort. En dat we dat lang kennen van de band. Ja, dat is gewoon heel fijn. En dat we dat aan Machitwan en op deze manier lang kennen, dat is gewoon heerlijk. Je komt niet zomaar op latere leeftijd bij elkaar, want dan weet je wel wat het inhoudt om tot de dood ons scheidt, zeg maar, bij elkaar te blijven. En wat trekt jou dan krijgt? Ja, weet ik niet. Gewoon dat het lukt. Vooral dat de slagen, dat de bands haar veel plezier hebben. Dat trekt het mij vooral. We hebben chips om het mooi te zien. Met als eerst vorm indrukken en dan lopen in een pan. En dan mooi wat olie en pieper en zout en dan de oven in. Samen bezig zijn, ga lekker spelen met je kinderen, want dat vinden ze het allermooiste. Dat teruggaan en die rond te gaan en dat zou volle meer dan een heel veel cent. Ja, ik ben wat harder dan hij, dat zie je wel. Ja.